Wonderlijke sprookjes. De 6 zwanen. Er was eens een alleenstaande koning die 6 zonen had en een slimme dochter, Elisa. Op een dag ontmoette de koning een mysterieuze mooie vrouw en vroeg haar ten huwelijk. Nog voor de bruiloft bekroop hem echter een onbehagelijk gevoel. Zou deze vrouw zijn kinderen wel goed behandelen? Een tovenares wist raad. Breng je kinderen naar het geheime slot, diep in het bos, zei ze. Ze gaf hem een toverkluwen die de weg zou wijzen. Maar de jaloerse koningin ontdekte de kinderen en was woest. Ze veranderde de 6 prinsen in prachtige witte zwanen en verborg de toverkluwen. Urenlang zocht Elisa haar broers in het bos. Toen de nacht viel, streken de 6 zwanen opeens bij haar neer. Ze bliezen naar elkaar en kijk, alle veren vlogen rond en daar stonden de 6 prinsen. De jongste prins zei echter bedroefd: spoedig zijn wij weer zwanen. Je krijgt ons voorgoed terug als je 6 jaar lang niet spreekt of lacht. In die tijd moet je 6 hemden voor ons breien van bosasters. Eenzaam maar vastberaden begon Elisa te breien. Jarenlang werkte ze stilzwijgend in het slot. Insteken, omslaan, doorhalen en af laten gaan. Tot op een winterdag de jonge koning Koenraad voorbij reed. Ze werden op slag verliefd en trouwden al gauw. Elisa kreeg een eigen kamer om te breien. Af en toe bezocht ze de 6 zwanen bij de paleisvijver. Toen ze een kindje kreeg was ze dolgelukkig. Maar op een avond pakte haar schoonmoeder het kindje af. Elisa was ontroostbaar, maar kon niets zeggen. Koenraad vertrouwde zijn moeder niet. Zou hij haar opsluiten? De volgende dag waren de 6 jaren om. Elisa moest nog 1 mouw afmaken toen Koenraad haar kwam halen. Ze greste snel de hemden weg en vluchtte naar het torenterras. Daar vlogen de 6 zwanen en Elisa gooide de hemden op. De vogels vingen ieder een hemd en veranderden weer in 6 prinsen. 1 prins had een zwanenvleugel. Eindelijk kon Elisa weer praten. Huilend vertelde ze alles aan Koenraad, die zijn moeder liet opsluiten toen het kindje teruggevonden was. Elisa en haar broers vonden hun oude vader terug en zo leefde iedereen nog lang en gelukkig.